Ja, ik ga nu het beeld optakelen. Dit beeld weegt 150 kilo. Dus daar heb ik mijn kraan van nodig. Dit beeld ga ik vervoeren naar de Europe Art Fair in Maastricht, in het Nek. De eerste editie in Maastricht is een kunstbeurs voor internationale kunstenaars vanuit heel Europa. Met name individuele kunstenaars dus die direct hun eigen kunstwerken presenteren en verkopen. Hoeveel beelden gaan er weg? Even denken, ik denk een stuk of 6. Je moet altijd even kijken wat er in de stand past. En ik vind altijd, vooral dat ze niet te veel moest laten zien. Hè? Dat ze moest een selectie maken, dat moest laten zien wat ze kent. Maar de stand volbouwen, daar heb ik een hekel aan. We zitten in de gashouder Westergas in Amsterdam, op het Westergasterrein. Mooie locatie, maar die gaan jaarlang grote renovaties uitvoeren. Toen moesten we weer uitwijken en toen heb ik gedacht van ja, blijf ik in Amsterdam of haal ik nog eens een mooi event naar Limburg. Ik houd van het gevecht met het beeld eigenlijk. Dan maken ze een beeld en op een gegeven moment hebben ze een paard en dan denken ze ja, dan moet het nog een Jos Dierks weer. Dus dan wordt er aan gesneden, getrokken, geplekt en gedaan en dan wordt er zeg maar expressie in geduwd totdat ze zegt van hé, ik voel dat er een ziel in zit, want dat is voor mij het allerbelangrijkste. In het beeld moet gewoon een ziel zitten. Wat nu mijn atelier is, dat was vroeger de stal waar de koeien stonden en op een of andere manier zit er een geest, daar hing een sfeer, die maakte dat ik die beelden zeg maar zo kan maken wie ik ze nu maak. Want ik heb bijvoorbeeld ook een huis in de Ardèche en daar zit ik dan ook wel te werken en dan maak ik toch uit wat ik denk van oh, dat ziet er echt prima uit en dan neem ik het met hier naartoe en dan zet ik het hier in het atelier en denk ja, dat is nog niet goed genoeg. Hè. Dan moet nog even het mes erin, even weer kijken of we nog meer eruit kunnen halen, nog meer energie erin kunnen stoppen. Ik moet sfeer hebben, ik moet het proeven, dan moet het voelen. Passie, dat is eigenlijk alles is passie. Het hoe is passie, de beleving van het beeld, de beleving van een landrover, al die dingen bij elkaar. Dat is hoe het om draait, denk ik.